mensen, super leuk dat jullie weer kijken naar een nieuwe vlogvideo. En misschien horen jullie het al een beetje aan de motor, want onze camper heeft het er maar moeilijk mee. We rijden gewoon midden in de Franse Alpen. Yay! Geweldig. Ja, we zijn super excited. We zijn namelijk op weg naar betaalwater Lac de Cordeliers. Onvoorstelbaar, een betaalwater van 100 hectare met slechts 5 stekken. Geweldig. We zijn deze week samen met vrienden van ons aan het vissen. Kenny, Bas, Jo met de familie. Dus fantastisch. Zij komen zaterdag aan en wij vissen nu vanaf dinsdag. We zijn super excited, hebben er heel veel zin in. En ja, laten jullie onderweg meegenieten van de prachtige beelden. Want de rit er naartoe is al een beleving op zich. Precies. Ook niet over. Zo, we zijn goed aangekomen op Lac de Cordeliers. We staan nu bij het grote huis van de eigenaar Antoine. We hebben ons gemeld en we werden direct door Stefan begeleid naar onze stek. We vissen vanaf stek 1 en we hebben de stek even bekeken, maar die is gewoon te drassig om met onze topzware 3 ton wegende camper te bereiken. Die zou vastlopen. Het heeft best wel veel geregend, dus het pad was drassig. Met een auto of een busje zal je er waarschijnlijk wel komen, maar we durven het risico niet te lopen, want we hebben vaker vastgezeten en zitten we niet op te wachten. Stefan is zo vriendelijk om ons te helpen. Heel erg blij mee. Hij heeft gewoon een dikke vette, kijk eens, 4x4. Dus hij komt er wel. Dus hij helpt ons mee de spullen te pakken, naar de stek te brengen en dan gaan we de boel opzetten. Zin in! Stefan is dus slimmer. Hij geeft net aan dat hij roofvisser is. Dus hij zegt een kan, een boot, een hengel en een boot en een biertje. En dan heeft hij een mooie dag. Ja, zo kan het ook mensen. Maar ja, ons hartje ligt toch echt bij het karpenvissen. Yay, party! Merci beaucoup. Ah oui, oui, oui. Pour vous et pour Oui. Oui. Ja, c'est gentil, merci beaucoup. Ah oui. Zo, daar staan we dan. Met al ons materiaal. Oh my word. Kijk eens eventjes. En je kan ook wel zien dat we dit helemaal niet gewend zijn. En eigenlijk gewoon overrompeld zijn door al die hulp. Want ja, onze tent, die ligt Daar. ergens onderop. En die moeten we natuurlijk als eerste opzetten. Dus lekker slim. Zo beste mensen, alles staat. De Everest Plus, de Speed R, de hengels, alles is er klaar voor. We hoeven eigenlijk alleen nog maar de boot op te blazen. Maar we hebben net een enorme stortbui op ons bolletje gehad. En kiezen ervoor om nu lekker even binnen te zitten. In het droge. En te genieten van een welverdiende maaltijd. Stokbrood met kaas en ei. Heerlijk. Frans stokbroodje. Echt genieten. En ja, we kijken nog wel even of we de boot opblazen of dat we dat morgen doen. We hebben alle tijd en een fantastisch uitzicht. Zo, goedemorgen. De eerste dag van onze karpenvisvakantie op Lac de Cordeliers is begonnen. We hebben heerlijk geslapen. De berglucht zorgt voor veel zuurstof. Dus goede nachtrust. En ja, jullie zien achter mij dat de stek al mooi opgebouwd is. En wat een bak water ligt er voor ons. We hebben een nieuwe Fishfinder. Vorig jaar waren we hier, was de Fishfinder kapot.
Nu hebben we een nieuwe Fishfinder, kunnen we hem niet upgraden. De software update mislukt telkens, helaas. We hebben de Raymarine Elements voor degenen die hem hebben of willen aanschaffen. Het is goed om te weten om die kaarten erbij te kopen. Doe je dat niet, dan zie je eigenlijk alleen maar een bootje met een geel scherm. Het is een beetje 1980, een soort Pac-Man ervaring. Voor ons was het teleurstellend, maar ja, misschien goed voor jullie om te weten. Mocht je een Raymarine Elements kopen, dan is het goed om die kaarten erbij te bestellen en de update thuis uit te voeren. Want aan de waterkant lukt het ons in ieder geval niet. Desondanks werkt gelukkig de Fishfinder wel heel goed. Dus, en kunnen we ook wel waypoints aangeven. Dus daar gaan we maar eens eerst even mee beginnen. We hebben gelukkig ook de oldschool markers met ons mee. Zodat we los van de digitale technologie kunnen blijven vissen. Ook wel zo fijn. Dus die gaan we op een drietal spots ingooien. Als we goede plekjes hebben gevonden. Per marker vissen we 2 hengels. En daarnaast zal ik ze ook markeren in de Fishfinder. En ook bij dichte mist weten we dan hopelijk onze spots te vinden. Voer klaarmaken en lekker het water op. We nemen ook een prodding stick mee. Die van ons gaat tot 3 meter, dacht ik. Ja, ruim. Dus het zal niet overal voldoende zijn. Maar wat we willen is op een soort plateau vissen. Die waarschijnlijk ook wel heel hard zal zijn. Maar we willen toch wat meer zekerheid over de structuur van de bodem. En vergeet het te zeggen, ik neem ook altijd een hengel mee. Omdat ik ook met het lood even goed wil voelen hoe de bodem is. Dus prodding stick, hengel met een zwaar lood eraan. Fishfinder. Kan niet misgaan, zou je zeggen. Woe, bijna een hengel in mijn oog. Dus het kan wel misgaan. Zo, we zitten op het mooie grote water en we hebben wat voer meegenomen. Laten jullie het even zien. 1 marker voeren we aan met sek-tijgenoten, vooralsnog zonder hennep, om de attractie sek op tijgenoten te houden. Hennep kan er altijd nog bij. 1 marker doen we Red Amo Monster Tijgernut, straks de White Chocolate boilies bij. Die zetten we goed in de liquid en in de olie. Beide hebben verschillende werking. Olie werkt mooi naar boven, vind ik altijd. En liquid bazend goed uit. Dus we gaan in eerste instantie 2 markers inleggen. En per marker gaan we 2 hengels vissen. Het is gewoon een verschillende attractie. Alleen tijgenoten met boilies. En de derde marker zetten we op vismeelboilies. Daar. Kenny! Yay! Kenny zit hier al een paar dagjes. Sinds zaterdag, hè Kenny? Ja, lekker. En hoeveel vis had je al gevangen? 7 stukjes. Ja, top man. Super. Het gaat goed. Ja. We hopen op meer. Zeker weten. Zo, dat was gezellig. Bijkletsen met Kenny. Hij is teruggevaren naar zijn stek 5. En wij zijn druk geweest met bodemonderzoek. We hebben het taluut gevonden en vissen op zo'n 2,5 meter daar. We hebben een spot gevonden voor het taluut waar het afloopt. En een spot gevonden waar het nog wat dieper is. Dus in principe 3 markeringen gemaakt, 3 markers neergelegd. En nu gaan we een voerlijn maken, ongeveer 1 meter of 10 voor de marker. Omdat het markers met een draad zijn, haarmarkers. Waardoor je altijd moet oppassen met het drillen van de vis. Dus ruime afstand houden. Als het voeren kan beginnen, dan varen we terug en de richts knopen. En dan hopen we dat we wat mogen vangen. Heerlijk gezold.
karpers worden maar weer verwend hier. Zo. 5-star restaurant. Zo, de voerstrook is aangelegd. Ik denk dat die ongeveer 200 meter is. Loopt in een rechte lijn voor stek 1 van waar we vissen. Het diepste punt is 5 tot 6 meter. Het ondiepste punt 2,5 meter op het taluut rechts van de stek. Het ondermateriaal is semi-stijf. Chameleon van Carp Spirit in 35 pons. Ik weet niet of jullie het kunnen zien, maar het is semi-stijf omdat er zit kreeft en witvis die gaat spelen waarschijnlijk met je haaka's. En dan wil ik graag dat het goed blijft liggen. De combinatie is een Snowman van de Source 26 mm. Een halve two-tone pop-up 20 mm. De haak is maatje 2. Beaked, dat is de BBP Razor Point van Carp Spirit met een liner. Een rigring of rigtube is niet nodig omdat de vis top-down aast hier, want we vissen een beetje in een sliplaag. Het lood is gravel lood 170 gram met een gat erin voordat hij nog steviger ligt. Moet genoeg zijn, maar we kunnen ook zwaarder gaan. We vissen maximaal 350 meter uit. Mijn ervaring is dat 170 goed blijft liggen, tenzij dat slechter weer wordt. De linkerstek vissen we met vismeel, de middenstek met Monster Tigernet. Ik heb nu de Hardened Sweet Tiger and Corn, dat is de nieuwe boilie van Dynamite Baits. En de Hit & Run Snowman gevist. Haakmaatje 4, dat is ook de BBP Razor Point. Eigenlijk dezelfde als die andere, maar 1 maatje kleiner. Ook een liner en hetzelfde semi-stijve onderlijnmateriaal. Dus ja, oh ja, en aan de rechterkant is het alleen tijgernoot als haakhaas. Dus we hebben 3 verschillende spots. Alleen tijgernoot, Monster, Tigernet Red Ammo en de Complexity en Source aan de linkerkant. En ja, we zijn benieuwd waar ze op gaan happen. Ik ga snel de hengels uitvaren voordat het weer slechter wordt. En dan hopen we dat we jullie mooie vissen kunnen laten zien. Zo, het waren even woelige baren. Het waait denk ik windkracht 3, Lisette, zoiets. En we zien zeker nog geen schuimkoppen op de golven. Maar desondanks is het echt heel erg pittig om op de meter nauwkeurig per waypoint de hengels neer te leggen. Het is gelukt. Het grote wachten is begonnen. Dus nou even lekker zitten en genieten van een prachtige omgeving. Zo, het is gelukkig nog lekker weer hier op Lac de Cordelier. En ja, aan de inwendige mens moet ook gedacht worden. Gelukkig mag je hier barbecuen, dus we gaan even lekker eten. En met de fingers crossed de nacht in. Genieten van het buitenleven. Ruimte geeft, nemen ze heel veel. Ja, maar ik ga hem in de achteruit en dan met lekker. In de pocket. Woehoe! De eerste vis is een feit. Super goed gedaan, Lisette. Onthaakt de vis in het net. En dan varen we terug naar de stek. Even wegen, kijken of de vis gezond is. Super blij met deze eerste vis van dit gigantische Alpenwater. Dan, geweldig! De eerste vis van Lac de Cordelier. En wat vangen we? Een schitterende spiegelkarper. Kijk eens hoe mooi. De kleuren en die dikke skil die op de buik zit.
super blij mee. Als je in deze omgeving een vis mag vangen, dan ja, laat ik voor mezelf spreken. Ben ik een heel gelukkig mens. Ja, en ook de andere kant wil ik graag tonen natuurlijk, want ja, ook die is een pareltje gewoon. Schitterend. Zo blij met deze spiegelkarper. Dit is hem dan. Kijk toch eens, wat een prachtige spiegelkarper wederom. En ze zijn allemaal anders. Kijk eens naar dat kleine borstvinnetje hiervoor. Schitterend toch? Zo'n grote vis, zo'n klein borstvinnetje. Ja, ik vind ze magnifiek hier op Lac de Cordelier. En de omgeving ook. Wauw! Kijk eens, visnummer. Ik ben eigenlijk de tel kwijt. Nee, maar best wel veel vissen gevangen. Deze mooie donkere spiegelkarper kwam net over de netrand. En wat is er nou leuker dan samen genieten van karpervissen? Kijk eens, als een speer. Dat is een mooie, hè? Tot ziens! Zo, kijk toch eens eventjes. Midden in de nacht, een dubbelrun. En we noemen het wel eens de koningsdubbel. Een spiegelkarper en een schubkarper. En wat voor spiegel. Kijk eens hoe deze beschut is. Schitterend. Geweldig. Volop actie hier op Lac de Cordelier. Hele goede morgen. Jeetje, we werden gewekt door een schitterende run. Snel samen de boot in. Kenny die was stuurman ten top. En ik mocht deze vis drillen en scheppen. En kijk eens weer aan een plaatje. Mooi die beschubbing. Prachtige spiegelkarper. Het is ook mooi hoor, terwijl je er naartoe vaart. Het water is zo helder.
Ja, je ziet om je heen ook van alles zwemmen, kleine baarsjes. Ik weet niet wat jij allemaal gezien hebt, want ik was ook gefocust op de hengel. Van al vorentjes, ja, noem het maar op. Een hoop kleine vis. Schitterend. Zo, goedemiddag is het inmiddels. Ik ben heerlijk met de hondjes rond gaan lopen, want ik wilde heel graag eens bij Bas kijken. Bas zit op stek 5 en het is een schitterende stek die middels een mooi pad door de bergen kan bereiken als je zou willen. Maar we zijn natuurlijk ook heel benieuwd hoe het met Bas gaat. Nou, ik zit heerlijk te genieten hier. Lekker zonnetje, een fantastisch uitzicht. En je zit hier zo heerlijk rustig. Ik heb het volgens mij al een paar keer gezegd, maar het is echt zonder twijfel het mooiste water dat wij in ons pakket hebben qua uitstraling, qua looks, qua ligging. Zo lekker tussen die bergen. Dus ik ben volop aan het genieten hier. Absoluut. En hoe ben je aan het vissen? Hoe ga jij die prachtige karpers hier uit dit mooie bergmeer halen, Bas? Nou ja, ik heb de eerste dag ben ik aangekomen, heb ik aangevoerd. Als je met de drone over het water heen vliegt, zie je een groot plateau liggen eigenlijk. Dat is ongeveer hier op 450 tot 500 meter afstand vanaf deze stek. En die loopt over de hele lengte eigenlijk. Het is tot al halverwege, zo'n beetje van het water. Daar vis ik op de kop van. Ik heb het ondiepe gedeelte aangevoerd, maar daar bleef het aas toch wel op liggen. Vanochtend was er wat weg. Dus ik lig op de kop zelf, op het ondiepe, dat is ongeveer 2 meter. En ik lig nu ook tegen de randen van het teluut. Net zoals bij jullie op de dieptemeter zag je veel vis rond de 4, 5 meter. Dus ik heb 1 hengel tegen de rand van het taluut liggen en 1 hengel op mijn linkerhengel. In de baai ook tegen het opkomende taluut aan, ook rond 4, 5 meter. Ik heb hier niet heel veel, of eigenlijk nog niks gezien qua springende of draaiende vis. Dus ik weet niet of er vis in de sector zit. Maar de wind staat er wel op. Dus ja, we gaan het wel zien. Ik moet eerlijk zeggen, zelfs als ik niks vang, dan heb ik het hier nog naar mijn zin. Want die omgeving maakt zelf wel goed. En de ruimte. Dus, ja, en jij hebt ook een prachtige vlonder hier op je stek, zie je. Ja. Dus we hebben hier een vlonder. Je kunt je tent eventueel ook op het vlonder zetten, maar ik heb mijn tent daarachter staan. Het is wel wat modderig, dus daar kun je rekening mee houden. Maar als je van die schroeven meeneemt, dan kun je je tent ook prima kwijt op het vlonder. Het is een groot vlonder. En ik zie jouw boot hier liggen. Ja. Even Bodie, klaar. Ja, de honden die heb ik meegenomen tijdens de wandeling. Ja. Bodie, kom maar. En die bewaken nu het terrein van Bas. Ja, precies. Volgens mij willen ze hier blijven logeren. Want hoe ver lig je ongeveer uit? Want ik zie dat je daar een rubberboot hebt liggen. Ja, het plateau ligt op rond de 500 meter afstand. Dus dat is wel echt extreem. Dus ik vlieg de vis ook uiteraard aan een vluchte lijn. Om er een beetje beetindicatie te krijgen. En mijn hengel hier ligt aan de linkerkant. In de baai ligt op ongeveer 240 meter. Het is ideaal met zo'n GPS natuurlijk. En dan zet je hem erin en ja, dan weet je ongeveer hoe ver het is. Maar het is veel verder dan dat je normaal zou vissen. Maar ja, het kan hier. Je hebt de ruimte en je bent toch een beetje op zoek naar onderbreking in de bodemverloop. En heb je nog een tip voor een fishfinder? Welke gebruik jij? Ik heb de Raymarine Element. Ik heb met veel plezier altijd de Dragonfly gebruikt, maar die is na vele jaren trouwe dienst gesneuveld. En de Element is zeg maar een maat groter. Die kon ik kopen bij Patrick Koster van PK Baitboats. Die maakt van die hele mooie roestvastalen steunen. Dus hij is wat groter, dus ook als je een brilletje hebt, zeg maar, dan zie je het wat beter. En ik vind een groot voordeel is dat deze nieuwe, dus die Element, die kan, dat noemen ze Reel Batty, daar kun je dieptekaarten mee maken. Maar die dieptekaart die hij direct uittekent op de dieptemeter met lijnen. Dus in dit geval heb ik best wel veel geroeid en gevaren. En elke keer gaat die Reel Batty automatisch aan en dan heb je een heel mooie dieptekaart van je stek. En je moet toch vaak van de diepteverschillen hebben. Dus, Klinkt goed. Ja, goed. Super ding. Ja, absoluut. Nou, mooi zo. Ja, wij gaan je gewoon nog heel veel visplezier wensen. En vooral een mooie vangst, want ja, er zitten hier prachtige exemplaren op. En geniet vooral van het hier mogen zijn. Nou, dat gaat zeker lukken. Jullie laten zien hoe het moet. Dus, en wat er rond zit, is echt uniek. Dus wie weet komt er nog wat voorbij. En zo niet, dan kunnen we in ieder geval heerlijk genieten van de omgeving. Dit is echt wel vakantievissen, zomaar. Zeker weten, absoluut. Dankjewel, Bas. Leuk dat je er even was.
bergen op de achtergrond. Hoe gaaf is dit? Zo, overdag blijven de aanbeten helaas wat uit. Ondanks het feit dat we 's ochtends de hengels uitvaren en het echt fishy weer is met een mooi windje op de kant. Ja, lukt het toch niet om overdag de karpers te verleiden, helaas. Maar desondanks genieten we van het fantastische uitzicht. Lekker samen op de stek chillen en een goede maaltijd eten. Dus inwendige mens wordt ook goed verzorgd. En, Heel belangrijk. dus echt genieten op onze karpervisvakantie. Gelukkiger kan je mij niet maken. Kijk eens wat een beest van een schubkarper. Echt bizar. Met recht een oude strijder, zoals Bianca dat altijd noemt. Ongelooflijk. Deze gingen door, echt de brandweer was er niets bij. Oh man, wat gaaf. Mocht hem samen met Kenny drillen, zoals je zag. Kenny is vakkundig als stuurman. En ik kon me focussen op de drill van deze prachtige schubkarper. Happy days! De actie blijft lekker doorlopen op de voerstekken. We blijven eigenlijk dezelfde spots bevissen. Deze mooie spiegelkarper diende zich aan. Mijn excuses voor de vliegjes. Op bepaalde tijden van de schemer of net na de schemer stikt het ineens van de vliegjes en ineens zijn ze weer weg. Dus ze komen helaas ook in beeld. Maar deze karper steelt toch wel de show, dacht ik zo. Begin de dag met een run. Kenny was aan de beurt. En deze spiegelkarper, type wederom oude strijder, gleed over de netrand. Mooie vis, mooi begin van de dag. Wat een spiegelkarper is dit, echt. Die kleuring, donkerbruin naar grijs, bijna zwart. En die spiegels die hij heeft, echt bizar. Lac de Cordelier heeft extreem mooie karpers in het water zwemmen, echt ongelooflijk.
Goedemorgen iedereen. Kijk, deze mooie 12 kilo spiegel heeft zijn eigen vannacht aangemeld. Het is mijn voorlaatste nacht dat ik hier ga zijn. Maar wat een pracht van een vissen hier en berensterk. Zeker het aanraden voor eens langs te komen. Maar is dat prachtig water. Je kunt hier fantastisch veel mogelijkheden hier. Echt super. Zo, het zit er bijna weer op, onze karpenvisvakantie op Lac de Cordelier. Het was een heerlijke vakantieweek. Samen met Jo, Anne, de kleine, Bas, Kenny. Vanaf stek 5, 1 en stek 2 gevist. Wat dat betreft is het samen vissen op een betaalwater, exclusief afhuren, een echte aanrader. De sfeer is gemoedelijk, je gunt elkaar de vangst en ja, je ziet meer vis op de kant. De faciliteiten op Lac de Cordelier zijn basic. Gewoon goed, maar moeilijk bereikbaar vanaf de stekken 4, 5 en 3. Hou er rekening mee dat je hier naar de stekken moet varen. Er zijn toegangswegen, maar over het algemeen zijn die slecht bereikbaar. Hou er rekening mee. Het is geen comfortabel betaalwater. Het is hard werken voor de vis, ver uitvaren. De stekken zijn voor een deel voorzien van een steiger, maar achter de stekken kan het echt wel modderig zijn. Dit bergwater ligt op 950 meter hoogte, dus het weer heeft een grote invloed. We hebben genoten van de karpenvisvakantie, maar het was ook heel vermoeiend. 25 karpers gevangen, voornamelijk 's nachts en in de vroege ochtend. Maar wel stuk voor stuk, als gezegd, plaatjes. De zwaarste waren schubkarpers van 15 kilo, spiegelkarpen van 15 kilo en vele daaronder. Het is echt een aanrader als u een karpenvisvakantie wil op een groot betaalwater, wat niet voelt als een betaalwater. Het lijkt als een openbaar water met fantastische uitzichten. Wij waren hier voor de tweede keer. Dit betaalwater zit in ons hart. We gaan zeker terugkomen. Bas komt hier vannacht nog vissen, samen met Kenny vanaf deze stek. Dus het kan zijn dat we nog mooie vangsten kunnen laten zien van de heren. Wij gaan vandaag al een beetje beginnen, morgen inpakken en dan naar huis. We hebben genoten.